Regel C. In de houding. Stap. Vandaag is het 4 mei en herdenken we alle slachtoffers die gevallen zijn tijdens de Tweede Wereldoorlog. We herdenken ook alle slachtoffers die gevallen zijn tijdens vredesoperaties waar ook ter wereld. We herdenken alle burgerslachtoffers en alle militairen die de hoogste prijs hebben betaald voor onze vrijheid. Ook dit jaar herdenken we niet samen hier bij het oorlogsmonument in Venray, maar thuis. Wel komen we in gedachten natuurlijk bij elkaar. En juist dat is de betekenis van 4 mei. Morgen dan is het 5 mei en dan vieren we onze vrijheid. Al 76 jaar zijn we gewend om in vrijheid te leven en onze eigen keuzes te maken. We weten niet beter. Nou, we wisten niet beter. Tot we te maken kregen met het coronavirus. De inperkingen van dit virus op onze vrijheid zijn ongekend. Maar ook het stille verdriet en het leed wat het virus heeft veroorzaakt zijn echt immens. Toch zijn die beperkingen en het leed van nu die staan in een groot contrast met de vreselijke gebeurtenissen in de oorlogsjaren. Dat moeten we ons echt goed realiseren. Slechts een enkeling kan zich de gebeurtenissen van de Tweede Wereldoorlog nog actief herinneren. Maar we mogen nooit vergeten wat er in de oorlog is gebeurd. We mogen nooit wegkijken. En daarom is het zo belangrijk dat ook de generaties van nu en straks hun kinderen weten dat er in de oorlog is gebeurd. Door op school te leren over de oorlog, het horen van de verhalen, door een museum te bezoeken, bijvoorbeeld het museum in Overloon, of door straks het bezoekerscentrum op IJsselstein bij de begraafplaats te bezoeken. Want juist daar, op die plek, is het oorlogsverleden heel erg tastbaar. Je kunt natuurlijk ook een film kijken of een boek lezen. Neem nou het boek van Harry Mulisch, De Aanslag. Daarin zit een heel belangrijke boodschap, namelijk iedereen is verantwoordelijk voor zijn eigen daden. Dat is het verhaal van de oorlog, maar dat is ook het verhaal na de oorlog. Ook nu, vandaag de dag, is iedereen verantwoordelijk voor zijn eigen daden. Ieder jaar op 4 en 5 mei staan we stil bij het verleden en komen we tot bezinning. We vieren onze vrijheid. Dat blijven we doen, ieder jaar weer, wat de omstandigheden ook zijn, om te beseffen, nooit meer oorlog.